Drogelijk kruis. Hij stond er nogal eens mol. Aan het einde van de dag. En soms s'morgens vroeg. Meestal hong een zwoer op stuur van zijn fiets. Schoon dat er ook wel eens op stang zat. Een klein, doeknekt kereltje. Een buurman van Blokwieder. Je kent dat vast wel. 5 huizen, een klein schutje met koolnok en een tegelpadje erachterlangs. Hij woonde haldaal aan het einde samen met zijn vrouw. Een grote, stoense kloetenstamper. Ze hadden nogal wat bienoom. Volgens Duip een huske met een kruiske. Met zijn fiets bidaat stonden den stil te storen naar ons vogelhok. Een vlucht met knarries en wildzang. Achter bij ons in tong. Soms wel een half uur. Je zagen om duidelijk genotten. Al duurde het niet altijd zo lang en was soms maar even. Wie hoorde dan aan het einde van blok dat de Willem heette en dat eten op tafel staat. En als er niet gauw komt, dan... In het ander kon wie meestal niet meer horen. Wie zagen dan dat er vliegen kon. In Duip kwam een vogelaars met zijn grote vrachtwagen. Zo'n pladde met van die kleppen aan zijn kaart. Hij was melkrieder. Ik haar allernoorst bevonden voor hem. Om reden, hij was zo'n klein, staak kereltje. En dan met zo'n grote vrachtwagen. Bij Duip, aan het einde van reden en op onmogelijke, bragelijke kleiloon achteruit, holde hij ze op. Van die glimde melkbussen. Stop met auto, smuit de roetwuppen en in een loopvoort een klepomdeel. Meestal in elk hand een melkbus. Een zwaai en ze stond erop. Soms aan het einde van de dag met een klein wupke van knij. Naar eenmaal gruim, geen drup ten oost, te veel geen deksel af. Het was of er haldaal niks in zat. Toch was er wat verdruitelijks in zijn hoedkiek. Volgens Nobers was het wat van geen kinder. En als ze nou maar eens beter naar Domnee luisterden. Hij was geen dikke proter. Ik vroeg hem eens of hij ook vogels haar. Nee, hij mommelde wat over zijn vrouw, rommel en geen hokje. Ik zei hem dat mijn pa in eerstens van het koolnok een hokje mocht haar. Zij had ook pas een gaskachel, zei je. En vrouw klaug nogal over dat grauwe, smerige steenkok. Of hem misschien even bij ons in het schutje kijken mocht. Maand later was hem maar zo bij achterdeur. Volk! En of hij even wat vroeg mocht. Hij kwam er niet in. Kon boeten wel even proten. En zei dat hij zijn vrouw verrast haar om het koolnok uit te bouwen. Hij had hem gelijk uitbroken en even wit. Vrouw vond dat Nopers een goud voorbeeld nemen kon aan zo'n cadeaute kerel. Zijn voorstel wat ze met koolnok moesten en poknarries konden wel in, vond zij niet heerlijk, maar touw dan maar. En nou willen vragen of wie nog een poknarries of zo over hadden. Moeke, die er ook bij stond, zei dat pa nooit gringerig moest doen en moest maar gauw wat vogels uitvangen. En wat Moeke zei, gebeurde meestal bij ons thuis. Zondag, soms, kwam er nog even laas. Hij dacht, ik breng jou nog maar even 2 seconden en een half pond tabak. En voor Moeke een cycloon. Daarna zagen we om sikkom een half jaar nooit weer. Alleenig als ze in Contrain onderweg was met zijn vrachtwagen. Zomaar op een zondag was het er weer. Hij had meer proots en duidelijk plezier in het leven. Vertelde dat zijn vrouw eerst nogal bromd haar. Hij zat te veel in schutje.
of we eruit slopen wil en ze zullen er wel een kermis bij maken. Maar dat hij eenmaal thuis kwam en bij zijn vogels keek, dacht hij, wat ligt er in het hok? Een lullig stukje appel. Een week later vond hij nog eens een stukje cake. Hij zei niks en genotterde. Daarna was het nogal eens dat als ze thuis kwam, ze net achter in schuur was. Toevallig moest ze. En er kwam de volk een of ander verhaal. Hij zei niks, nikte alleen nog maar. Hij begreep je wel. En nou kwam hij vragen of hij ook een turteldoef missen kon. Voor zijn vrouw. Moederdag, zei je zacht en keek nog flauwer. Wie begreep mom? Het lag gevuilig, dit kruis. Op een zondagmorgen bij koffie, dat hij zijn sigaar opstak, haar het zomaar zegt. Dat net wat voor u weten zal. Zo'n turteldoef, voor in het achterhuis boven de deur. Alleenig van haar. Een die ropt als de ring komt. Ondertiet dat klok haar tikte haar zo aankeek. Ja, zei ze zacht, in zo'n hok als het vuurhuis van de grote boerenplots. Vrouw, haar vrouw bij boer waakt als maat. Ze wou geen kijkje, door haar ze wat muiten met. Er was in het verleden te veel gebeurd. En vroeger hadden ze bij haar thuis ook zo'n doef had. Haar pa was heel wies met die doef boven de achterdeur. En bruiers, daar waren 5, dachten door eens over. Het gebeurde nogal mal dat pa zondag soms tot Beirut moest, omdat doef rijp. Er werd door no meest dit straf uitgehaald. Haar bruiers noemden die doef een dikke verroder. En dat doevensoep best smoken zal. Buurman was groots. Nou haar een roemhok mogen laten. Hij moest gelijk achter de boomdeur als hij binnenkwam. Hij kreeg zijn doef. Een week of wat later kwam er nog een mol. Er waren ook jonge knarries en hij mocht van zijn vrouw een hok achter het huis. Vrouw zelf had er zoveel plezier in kreeg. Ook aan de nobers dalden met in het geluk. Zelfs melkboer en bakker bleven laag staan praten en won soms koffie. Een jaar later kwam er nog eens. Hij had een medaille in zijn hand en kwam er zelfs in en dronk koffie met. Won op een tentoonstelling. Hij was lid van de verein worden en daar hadden ze ting om zegt dat hij met de tentoonstelling meedoen moest. Hij werd er nooit over uitgepraat. Zijn vrouw kwam om opholen. Ze was oorlijk groot zo bom in zijn vogeltjes. En of pa geen lid worden moest. Hij zat namelijk al in het bestuur. Pa gaf zich op. En Moeke gaf nog het een en het ander met voor de verlutten. Buurvrouw had hem wat druk met. Zij regelde de verlutten namelijk. Maar ze moest nodig weer naar huis, want het bestuur die kwam nog langs te praten. Bij het weggaan dreurelde hij wat. Keek nog eens een mol herom en douw nog eens naar pa en Moeke. Hij stutje de zacht. Nog bedankt, voor, Moeke snoof, keek aan de kaardoet en zei dat goud was zo.